Welkom bij het laatste videofilmpje. Eigenlijk eentje dat een eerder opdrachtvideofilmpje is dat je van mij krijgt. Een laatste opdracht van het schooljaar. Waarin dat je zelf het gebruik van radioactief materiaal eens moet gaan uitpluizen. Er staan hier enorm veel leidraden in het boek van zaken waar dat gebruikt wordt. Bijvoorbeeld radioactieve tracers in de geneeskunde om verschillende dingen in beeld te brengen. In andere wetenschappelijke toepassingen, waar het gebruikt wordt voor biologisch onderzoek. Het is ook al bijvoorbeeld gebruikt in de lessen chemie voor reactiemechanismen te achterhalen. Zaken die niet per se hier in het boek staan, maar die je bijvoorbeeld zo wel zou kunnen op kunnen stuiten als je dat wil verder uitwerken. Hoe dat die geabsorbeerd worden, die ioniserende straling. Hoe ze gebruikt kunnen worden in dateringstechnieken. Voor ouderdomsbepalingen, activeringsanalyse, sorry, is ook een toepassing dat erbij zit. Hoe dat die kunnen leiden tot een betere bewaring van voedsel, enzovoort, enzovoort. Hoe ze gebruikt kunnen worden voor medisch materiaal te steriliseren, in de kunst kan gebruikt worden om bepaalde lagen van schilderijen voor te brengen, enzovoort. En natuurlijk ook nog, nucleaire wapens is ook een toepassing, weliswaar de meest negatieve van al deze geheel. Wat is de opdracht die jullie van mij krijgen via dit videofilmpje? Je mag daar één onderwerp uitkiezen en ik zou graag hebben dat je daar een klein verwerkingsopdrachtje van uitwerkt, van ongeveer een pagina lang, waar dat je de belangrijkste W-vragen. Wie, wat, wanneer gebruikt, waarvoor, dat soort zaken. Ook hoe dat het toegepast wordt. Rond één onderwerp. Dat onderwerp, dat kies je zelf op basis van ja, de inspiratie die het boek hier brengt. De deadline waarvoor je dat moet binnenbrengen, dat krijg je ook nog wel informatie op in je wekelijkse planning. Maar je gaat je toespitsen op eentje daarvan. En daarmee is de leerstof van het jaar afgerond. Als je dit laatste hebt doorgestuurd naar mij, dan zien we elkaar nog één keer terug op het einde van het schooljaar. En dan wens ik jullie alvast een prettige vakantie.